Nou, we zijn hier dus in Ramswoerten. Dat is een voormalige villa van de familie Trompmeester uit 1899. En sinds 1918 is het gemeentehuis. En het is een Art Nouveau villa. En daarvoor hebben we 3 stijlkamers mogen onderzoeken. Die waren vroeger helemaal wit met plafonds die beplakt waren met glasvezel en wit waren gesausd en de wanden waren gewoon wit met gips. We hebben er heel veel onderzoek over gedaan om te kijken hoe het er vroeger uitzag. En uiteindelijk is het dan nu als resultaat geworden dat het dus helemaal weer in stijl is teruggebracht. Het meeste daarvan is origineel. Ja, de handelingen, het zijn best wel heel veel die je gedaan hebben. Dus het gaat van het pellen van plafonds met kleine scalpelmesjes tot je op de originele verf laag zit. Tot reconstructies van behangsels, tot het zelf schilderen van behang, tot het zoeken naar lampen die erbij hoorden, die we allemaal weer van foto's konden afhalen. Van de voormalige bewoner was een fotograaf van hobby. Tamponeertechnieken op de wanden met olieverf, houtimitatie, verguldwerk. Nou, dit project zou eigenlijk moeten winnen, omdat het is een prachtig kasamtkunstwerk. Er zitten allerlei facetten van het vak in. We hebben koper pigmenten gemengd met een bindmiddel en dat hebben we zelf hier ter plaatse het behang beschilderd, waardoor je in ieder geval exact hetzelfde behang had als het er vroeger op zat. En dan verder wat ook heel bijzonder was hier, is dat we echt de plafonds gepeld hebben. Het wordt natuurlijk heel vaak dat een klein stukje opengelegd wordt en dan wordt er een reconstructie gemaakt van datgene wat je vindt. Maar hier zijn de plafonds echt daadwerkelijk helemaal afgepeld. Dus glasvezels, verflagen en plamuurlagen zijn verwijderd met een klein mesje. En toen, daar kwam het plafond zo fantastisch mooi onderuit dat er eigenlijk maar, nou, laten we zeggen, 10-15% gereconstrueerd hoeft te worden. En de rest is gewoon origineel. Want je kijkt naar een echt origineel verf, origineel plafond met verguldwerk, met koper verguldwerk. Allemaal onaangetast.